We stonden in Beringen bij prins Sam en adjudant Martijn. Gefeliciteerd. Hoe is het een prins te zien van de Beringse Q's? Ja, dat is geweldig. Het carnavalseizoen is net begonnen. We zijn nou bezig aan de recepties. En donderdag gaat Vasteloven beginnen en ik heb er heel veel zin in. Het zit bij dich helemaal in het bloed? Ja, ik vier al vanaf dat ik klein ben, vier ik Vasteloven en vind ik het kei leuk. Voor de mensen die dich niet kennen, wat duizenddaags leven, waarom zouden ze er echt van kennen? Ik doe voetballen, ik voetbal bij BVO Eijn. En verder, ik werk bij Detecho in Beringen. Dat is een kleinschalig bedrijf, maar daar kennen ze me misschien van. En verder, ik kom geregeld in de kroeg, ik ben in de kantine te vingen. En ja, dat was eigenlijk wel een beetje, denk ik. En voor het eerst in Beringen ook een adjudant. Ja. Dich is de eer. De heer hebben we gekregen inderdaad om ons de eerste te zien met een adjudant. Ja, en dat liep me heel leuk om dat samen met Martijn te doen. Waarom is de Martijn gekozen? Nou, dat was eigenlijk de eerste die in mij opkwam. Want Martijn is al eigenlijk sinds dat ik in de leger heb eigenlijk samen in de wieg gelegen. Want als pa en mam zien Kamerui van Eijn en zo zien wij eigenlijk ook Kamerui van Eijn horen. En ja, zo is het eigenlijk gekomen. Martijn de eerste die in mij opkwam. Dat ga ik vragen. En toen zei ze, joh Martijn. Toen heb ik inderdaad jou gezegd. Inderdaad, ik kreeg dat telefoontje en dan eerst even afwegen natuurlijk. Maar ja, de case natuurlijk wel door dat van een van die vrienden af moet komen uiteindelijk. Dus toen dacht ik, ja, dat liep me wel leuk om dat samen zo'n seizoen te kunnen doen. Want toen kreeg het telefoontje niet van Sam. Iemand die zei van de Beringse Q's wellicht wel adjudant weer. Juist, het eerste telefoontje was van de Q's. Dus ja, toen zei ze ook, denk er maar even over. Een paar dagen de tijd voor gekregen. Toen zei ze, bel volgende week maar terug gedaan. Ja, gezag. En toen wist ik ook weer dat het zou zien. Is het een goede prins? Dat denk ik wel. Wanneer bist u gevraagd? 5 augustus 2021, dus ja, zo'n 1,5 jaar geleden. Ik kreeg ook zomaar op een donderdagavond in de zomer een telefoontje. Ja, met de vraag of ik in de eerste instantie of ik in de raad wil komen. Ja, daar moest ik even over denken. Maar toen kreeg ik meteen daarna de vraag erachteraan. Zou je niet met die veer op een kop rond willen lopen met de Vasteloven? Ja, daar hoefde ik eigenlijk niet lang over te twijfelen, want ja, dat wil ik heel graag. Heb ik je opgezegd. Ja. Waarom vind je het zo leuk? Nou, dat was het denk ik maar eindelijk hier normaal gezien. En, Ja, de kans is heel groot inderdaad. Die kans wil ik ook niet mislopen. Dus ik heb, ja kies maar een keer een vraag. En die heb ik, ik heb je jou gezegd. Martijn, waar kennen de mensen dicht van? Of wat doe je tegen in het dagelijks leven? In mijn dagelijks leven, ik zit nog op school en dan even ben ik aan het werken bij Renewy. Er ligt wel een get hier vanaf. En ik voetbal ook bij Beringen. Ik voetbal ook al jaren met Sam. Verder, ja, net zoals Sam ben ik dus ook vaak in de kantine, ook wel vaak in de kroeg te vingen. Stappen doen we ook nog wel keer en redelijk vaak samen zien. Dat is ook nog vrij jong, dus daar kunnen ze ons ook tegenkomen. En verder, ja, ik denk, ja, in de deur bij menig activiteiten die er zien, dan zien we er eigenlijk ook wel. Dus. Ja. Daarachter hangt ja, wat is het? Moet ik jas zeggen of mantel? Blouse, jas, mantel, ja, zo neem ik het wel in ieder geval. Het vol ornaat is het. Ja, alleen de ketting gaan we er net niet aan hangen, maar ja, dat is eigenlijk, zo hangt het eigenlijk elke dag. En elke jaar komt ze neven en dan kijkt ze er en wat denkt ze dan? Dan denk ik van, nou was in het weekend, dat we kunnen gaan feesten. Nou, welk moment kiest zich het meeste uit? Poeh, ja, dat is een goeie vraag. Dan komen de recepties, dat is met alle verenigingen, Oetpelen Maas, beste samen, dat liep me wel echt heel leuk. Zullen drukke recepties weer, maar ik denk dat er wel heel veel gezelligheid in zit. Maar ik denk dat onze eigen receptie, als ik zo een beetje om ons heen kijk en nu eens wel eens gaat bekende mensen onderling gaat tegen elkaar vertellen wat wij niet met mogen krijgen. Dat is ook wel iets wat gewoon nieuwsgierig nog ben. En als Kamerui zijn bezig met te doen aan de optocht in Beringen. Dus daar krijgen we ook van alles van mij, dus daar hebben we ook wel zin in dit dag. De zondag. Spannende tijd en leuke tijd. Vooral in een leuke tijd, inderdaad. Ik heb voor u nog een spannende vraag. Wilst u uit deze kroons muts een briefje trekken en het voorlezen en de vraag beantwoorden? Wat was als kind je droomberoep? Wat was als kind mijn droomberoep? Ja. Wat wil je vroeger weer? Brandweer volgens mij. Maar dat is er nooit van gekomen. Brandweer. Is het een droomberoep?
Of heet ze dat misschien nog? Ik wou vroeger altijd in de dierentuin gaan werken, maar dat is wel Is niet lang gelukt. geleden. Nog geen ambitie meer. Nee, ik ga ook echt niet meer doen. De olifantjes wassen. Nee, dankjewel. Dan moest ik er ook nog een vraag uitgrabbelen. Wat is het gênantste dat je ooit hebt meegemaakt? Maar dat vind ik wel een leuke vraag. Dan beginnen we bij Sam. Sam, Ja, dat is een hele goede vraag. Het gênantste wat ik ooit heb metgemaakt? Ja, mag ze wel eens gênante dingen mee? nee, eigenlijk vrij weinig. Het zien eigenlijk weinig dingen. Ja, een keer in een pot groente laten vallen in een seducent. Of wat heb ik nog meer? Ja, ik heb eigenlijk geen flauw idee. Het stikken de hal. Iets over mij misschien. Hoeveel deeg? Ik heb wel grappige momenten van Sam dat de machine kreeg dat hij te veel heeft gedronken en om roet is gegaan. Maar Nou, dat is misschien gênant, maar dat zien we eigenlijk allemaal uit. Die zeggen dat niet verder. Nee, dat echt. En voor zichzelf? ik denk dat dat wel ongeveer hetzelfde is geweest. De zateravonden, dat zijn de leukste avonden. Maar dat Zijn als je aan doet, maar Achteraf kunt ze erom lachen. achteraf kan ik erom lachen, want het blijft altijd wel binnen de groep. Dus. Ben ze nou met de vastlopen wel door mij bezig dat ze niet al te veel drinkt? Of, Ja, tuurlijk. En eigenlijk is Martijn of een beetje op een rem. daarom hebben ze natuurlijk een adjudant in het leven Ja. geroepen. De vorst en ja, de oog van de rot van de helft, die hoor je dat wel in de gaten. Ik kreeg geregeld een watertje tussendoor, dus knuppelzaad, dat ga je niet weer, denk ik. En dicht ligt schoon op Sam. Ja, gans over mee bezig. Nee, dat komt goed. Inderdaad, samen met de rest hebben we dat allemaal mooi doorgesproken, dus dat komt goed. Wilt jij afsluiten met een gesprek voor deze vastelovend? Zeker. Dat doe ik. Vasteloven in ons bloed, Beringen, wat klinkt het goed? Dankjewel. Schöne vastelovend. Dank je.